meer. Stond er niet zo netjes op, hoor. Niet schrikken? Nee, we stonden er net netjes op. Ja, je ziet denk ik dat de peer bezig. Ja, je moet met de slee gaan rijden. Wat een geweldig ding. Ja, dan moet je hier eens kijken. Ziet jij dat toevallig? Hé? Dat is niet toevallig. Oh. Hé, dat is niet goed, hè? Zeg toch? Oh. Ben ik blij dat we hier net even naar rechts gekeken hebben toen we hier langs reden. Ja. Want we zo Ik gedist zie nog alle overs. Serieus? Alle overs met een vrouw. Als ik niet hier ben, word je niet opgenomen. Wat leuk. Ja. Dus je ziet een echte onderweg fan. Ik ben joh. Ik heb eigenlijk nog in Maastricht, maar dat is mijn handje. Mijn handje pakken. Heb je die bij de hand? Ja, Maastricht. In Maastricht heb ik nog... Kun je gauw even de tank pakken? Oh man. Echt te gek. Boven nog een slee. Een moeke. De vrouw werd moeke genoemd. Je gaat zich even de tank pakken. Oh, maar de meneer... De meneer is... Wat zegt ze, jong? Groen. Dat is aangeven dat ze eraan Och, inderdaad, ja. Of, ja... Gebruiken ze die dingen niet ook met vossenjacht en zo? Ja, maar dan Maar dan zien ze... iets andere vorm. Ja, kijk, dat zucht dan weer, hè, Smeets. De instrumenten. Merkens maken. Hè. Kijk nou door. Heb je gezien, Pascal? Nee. Dan moest ze toch echt gewoon tellen, om te kijken van hoeveel zien er toch? Dat is de rode koe, dat is een record. Oh, is dat een record? 26 Friese, ja. 26 Friesen? In Queenencourt met boek gestaan, hè. Er zijn 2 Friesen van mij bij. Dat is een record. Wow. 26. Maar je zit wel op de bok. Nee, niet op de boek, ik zit er wel bij. Maar Oh, je niet zit op er de bij? boek. Nee, de koetsier was een ander. Maar dat zijn allemaal leuke ritten, heel nacht door de stad, hè, Amsterdam. Ja, en waar was... Oh, hier. Waar was dit dan? Is dit ook in... Nee, dit is niet in Amsterdam. Dat is in Amsterdam gemaakt. Dat is wel in Amsterdam. Dat is in Amsterdam gemaakt, ja. Ja, die was de nachtrit. Oh ja, daar zoek ik door de vaantjes van. Ja. Maar hoe zit het dan? Een nachtrit? De nachtrit gaat van 's avonds 9 tot 's morgens 4 door de stad. Rembrandtsplein, Leidsterplein, Wallenbuurt, overal. Ja. Door de Wallenbuurt, het gaat heel langzaam, denk ik, hè? Ja, Amsterdam. Ik ga mijn kleindochter naar binnen. Oh! Mijn kleindochter, en die zit, opa, die wiel is hartstikke gek. Stom het dan, ik kon je de koets te kijken. Maar alle die steunen, ja, ik ben opgeruimd zo. Alle die steunen. Wie oud was de kleindochter toen ze dat zei? 10. 10. Oké. Ja. Ja, een verzameling. Hé, maar je zei ik moet met de slee gaan rieën. In Stevensweert. Vrijdagavond. Vrijdagavond. Oh, kijk, ik dacht kregen we... Want ik heb niks gehuurd van Leon Rademakers, Oversnieuw. Maar daar zitten wielkens onder. Afgelopen vrijdag heb ik gereden in Maastricht. Bij de kerstman, de intocht in kerstman. Ja. Nog nooit zo na te horen. Dat op mijn onderbox. En had je ook er niet op gekleid? Ja, maar van 4 tot 8. Non continu ringel. Ik ga die grote wagen door, zo'n water zo dicht. Voor, in de wagen. Stonden er überhaupt wel mensen dan boete te kijken? Doezinje. Serieus? Maar op een Maasbrug stond het ene paraplu nog helemaal Maas. Alle paraplu's kapot. Zo weet je dat. En toch worden er veel luurpaarden. Oh, doezinje, echt. Dan kwam je trainen, dus de landelijke intocht van de kerstman in Maastricht geweest dit jaar. En gewoon met de stoom erin komen die aan. Oh, schitterend mooi. Goed georganiseerd en alles, maar... Dus ze weten ook wel te vinden. Ja. Dit vind ik dan weer heel erg leuk, hè? Ja. Alsof ik ook een beetje mee rie altijd. Ja. Waar haal ze zoiets vandaan? Dat kun je het Oosterlied. En wie al is dit? Ja, het is al tussen de 80 en 100 jaar zijn. Maar ik heb hier dat beste riet hier, dat is nog helemaal origineel van binnen hier. Dat is 130 jaar oud.
Dat heb ik 1000 jaar aan gerestaureerd aan de Hoeveel jaar heb je gerestaureerd? 1000 jaar heb ik hier aan gerestaureerd. Hier is nog helemaal origineel met ivoor en alles. Hè. En dat heb ik met gereden in de streek. Hier zitten de ramen in. Hè. Dat is naadsuus. Hè. Ik heb helemaal open in een cabrio. Hè. Dus met deze Heb je zit in de je door streek. mijn streek gereden. Ja. En door stond dan een paar centimeter water in. Nee, hier, Oh, wat hier ging is het? waar wij zitten. Hè. Hier is het toe. Dat is die soort veen daar. Maar kan dit ook nog open? Dit kan open. Ja, Ja, hè? je wat doen. En een dijkantje. En een En dan gaat het doorgeten van een naar. door het er weet je. Briljant. Ja, dat is wie nog gedacht. En het stuk... Maar dit soort dingetjes, heb je dat nog opnieuw moeten vervangen? Of Nee, dat was was het vooral bekleding? Nee, bekleding hebben we moeten vervangen en lak. Al 1000 jaar lang gewerkt. Is dit ook goed pronkstuk? Ja, die grote pronkjes heb ik moeten opruimen. Moeten verkopen. Serieus? Ja, mijn vrouw dorst er hem op te boven die horen. Oh Dat was zo. uitrijden, een roestzetbrik. En de een is naar Spanje gegaan en de een is naar Oostenrijk gegaan. Wie lang doet je dit al? Met koetserijen en slijen? En... Toevallig heb ik een week of 6 geleden in gezet gestaan. 60 jaar. Ik werd gewoon in 80. 60 jaar. Ja. Dus toen word je nog een toen- jonge man. Toen was ik daarmee, ja. Maar had die ook gereden zelf ook, hè. Perd gereden. Maar heb je dat meegekregen van Toes? Ja, toen was hij smerie. Maar dan komen de paard naar de Noordstallen. Ja, dan bracht hij aan 7 en zo. Ja, ik heb toch wel een microbe voor een paard. Dus een peert besloon, dat kent je zelf? Nee, Nee? we hadden ieder drongen rouwen. Maar beslaan niet. Heb ik moeten leren. Hij moet leren van vader vroeger. Maar dat heb ik niet gewild. En vond pap dat niet jammer dat je geen Ja, smet... ik zou dat- eigenlijk smeerd werden, maar ik wil het niet. Dus Waarom niet? ja, ik was geen man voor een hoest te zijn. Eerst ben ik 20 jaar servicemonteur geweest. Voor een machinefabriek. En later ben ik 44 jaar bij een andere fabriek geweest vertegenwoordiger. Dus, en ik heb nog 10 jaar doorgewerkt naar mijn pensioen. Dus Dus je liep een beetje op ons, je moet ook altijd onderweg zien. ik moet nog weg zijn, ja, Ja. zeker. Ik ben geen man voor tussen mijn woorden. En ook niet verbinden te zetten, ja. Is er uiteindelijk immers van de kinderen die de smederijen deuven genomen? Ja, een zuster van mij. Maar ja, die is later regelzaak geworden. En die besluit nog, dat is heel groot, ja. Een zuster van Och die had de smederij overgenomen. Ja. Dus die houden toen op het iezer. Nee, zijn een mens. Maar dat is, Oké. die hebben niet lang fietsen gaan verkopen. Mijn vader verkoopt ook fietsen en bromfietsen. Dus, En de smederij en de fietsenwinkel, waar wordt het? Wordt het hier in in de Ritter, ja, ik ben hier geboren en getogen. Dus 80 jaar geleden, hier geboren. 80 jaar geleden, ja. Ik ben nog de oudste prins in leven. Van de Echt, hoor? Karnevalvereniging, de oudste prins in leven, ja. Welk jaar wordt je prins? 63. Potverdikkie. Ja. Dat zijn 10, hè. En kom je dan ook nog af en toe bijeen met de oude prinsen? De oude prinsen komen er ieder jaar 5, 6 keer bijeen. We hebben altijd nog een 4 dagen. 5, 6 keer? Kom met de oude prinsen bijeen per jaar, ja. Dat moet wel heel gezellig zien Ja, dan. dat is ook gezellig. Ja. En wat doet je dan? Drinken, hè. Ja, ik kan het goed met die jeugd. Ja? Ja. Godsamme zeg. Je ziet, ja, 80 jaar, maar je stond echt nog midden in het leven. Ja, ik ben die heel erg bezig, van 's morgens tot 's avonds. 's morgens om 7 uur vinden ze me hier achter. Ben ik al bezig met restauratie of nog het machientjes repareren en zo gaat klommelen zo. Want ik ben al die klantjes die me nog altijd nog bellen. Nog 40 jaar. Die me nog bellen voor je te repareren. Al de klanten? Oude klantje, ja. Authentiek dat je servicemonteur wordt. Ja, bellen me nog mensen op voor reparaties. Aan al de machines. Al die neem ik aan. machines, ja, maar ook moderne machines. Maar niet elektronica, daar kan ik niks van. Maar mechanisch kan ik alles zelf repareren. Alles. Je moet echt bezig blijven. Moet bezig blijven, ja. Wat staat er nog voor, hè? Want ja, de feestdagen, Ja, nou, wat staat er nog meer op de agenda? Vrijdag moet ik rijden in Stevensberg. Zaterdag in Muziek, zondag in Muziek. Woensdag in Molenbiersel. Dat is ook om een kerststoeten en zo. Dat allemaal doen. Ja, ik ben actief bezig. Ja, dat, als ze neerretter komt, dan is het logisch dat ze ook wel eens de grens overgaan. Ja. En ik heb broerloften, hè. Maar tegenwoordig heb ik meer aangebracht voor echtscheidingen. Te rijden. Oh ja, dat is met 2 koetsen zeker.
Nee, slik wie een auto, dat is vervelend. Maar dat is de... Ja, Ja, dat is een beetje vochtig gewoon man, hè. Van het water, maar dat slik wie een auto. dat zien ook initialen. Ja, dat is Harry Kessels. Kessels had ik al gezien, ja. Ja. Dat hebben alle koetsen? Die hebben Nee, alleen deze. Ik ben 2 keer Nederlands kampioen geweest. Waarmee? Met het mooiste geheel. Aha. En met deze wagen heb ik de nominatieprijs van het jaar gewonnen met de beste restauratie van het jaar. Dat is juist wat allemaal stuit die boven, bekers en al. Ja, dat is... En er zijn er al heel veel weg, hoor. En wie is dat op het schilderie? Een dochter met je. Een dochter? Altijd heel goed gereden. Die heeft zelf de nationale jeugd gereden. Op een grote paard. Maar dat is met de pony daar. Springen, hè? Springen, ja. Ja. Die heeft altijd heel goed gereden. Hier staat ze met een paar foto's. Wie ze kampioen wordt. Dat is haar eerste pony. En hier is het op een springwedstrijd, internationaal. En was dat de restauratie De van de restauratie, koets wordt gedoezend jaar gewerkt heb? Ja, we doen ze gewoon aan gewerkt, ja. Eerste prijs. Eerste prijs in Den Bosch. En dan kreeg ze zo'n bergje? Of heb je dat zelf stond gemaakt? Nee, dat stond op het rietuig. Ja, de bondje had het gedaan. En je hebt voor ieder tijdsperiode heb je... Kleier, ja. Was dat geen doorgaans rechts? Hier maar rechts dan. Ja. Dat is een sportkledij, hè. Kijk, dat is een koetsierskledij. Dat is iets op een dienstrijtuig. Serieus? Oh. Op een sportrijtuig zit ze netjes op wie ze wil. Maar dat is een dienstrijtuig of sportrijtuig. En tot slot geest tot over volgens mij met een glas wien in de hand. Ook, ja. Maar hoe zit het met koetsier en Ja, en dat mag. Bob? Dat Ja? mag, ja, dat mag. Ja, Oké. En dat is een tandemkar. Ik weet niet of je weet wat een tandemkar is. Een heel speciale rijtuig. Hier zit je, dat is op een wedstrijd in de pannen, België. Want dan zet ze de peert achter Achterin. elkaar. Dat is de moeilijkste discipline die bestaat.